Ondanks de kwakkelende economische toestand besteden onze Limburgse bedrijven toch meer aandacht aan bedrijfsopleidingen. Dat is de conclusie van Sintra Limburg, een van de belangrijkste spelers in het aanbieden van bedrijfsopleidingen. Een heel belangrijke tendens die wij vaststellen binnen Sintra Bedrijfsopleiding is dat bedrijven veel meer strategisch met het opleidingsgebeuren, vaak binnen HR, bezig zijn. Vandaar ook dat meer en meer de vraag vanuit bedrijven komen om opleidingen op maat ingevuld te krijgen. Dat wil zeggen dat we zowel naar de inhoud als naar de praktische invulling van het opleidingsgegeven een heel flexibel aanbod hebben. In eerste instantie de opleiding was opgedeeld in 2 groepen. We hadden een 20-25-tal key users. Inhoudelijk wil zeggen dat we echt goed gaan luisteren, want daar begint het mee naar wat is hier de opleidingsbehoefte in het bedrijf. En van daaruit gaan we een project van A tot Z voor het bedrijf of voor de organisatie invullen. Praktisch natuurlijk kan men daar ook zeer flexibel mee omgaan. In die zin het bedrijf bepaalt vrij waar, wanneer, hoe laat bij wijze van spreken de opleiding dient door te gaan. Een van de Limburgse bedrijven die de afgelopen jaren fors investeerde in bedrijfsopleidingen is NV de Scheepvaart. NV de Scheepvaart investeert elk jaar in opleiding en training van alle personeelsleden. Uiteraard is dat in functie van de job, van de noodzaak die er is op dat ogenblik. Maar in sommige gevallen, zoals nu, de opleiding die wij samen met Sintra op poten gezet hebben voor ongeveer de helft van onze personeelsleden. Ja, we hebben eerst een opleidingsbehoefteanalyse gemaakt en uit die opleidingsbehoefteanalyse bleek dat er een duidelijke vraag was naar een opleiding informatica. Meer specifiek botste men tegen een aantal problemen, overgang Office 2003 naar 2010, waar toch heel wat veranderingen waren om daar NV de Scheepvaart in te begeleiden, om dat op een aangename en vlotte manier te laten verlopen. De scheepvaart is toch ook een sector waar heel wat nieuwe trends, evoluties zijn, ook op technologisch vlak, waar uiteraard onze personeelsleden ook moeten bij bijblijven. Ook de stad Genk ging aankloppen bij Sintra Limburg voor een pakket opleidingen. Wij zijn in zee gegaan met Sintra voor het organiseren van 2 opleidingen. De eerste opleiding is klantgericht werken voor de medewerkers van de UIT in Genk. En in het Seamine bezoekerscentraal zijn medewerkers die aan een balie werken en die dus voornamelijk klanten wegwijs maken in de producten, de diverse producten die de stad aanbiedt. Voor de Genkenaren en voor de bezoekers van Genk. Een tweede opleiding voor de mensen van de webredactie zijn medewerkers die teksten schrijven voor de stedelijke website van de stad Genk. Die website wordt op het einde van het jaar in een nieuw kleedje gestoken. En we hebben dat feit aangegrepen om die medewerkers een opleiding te laten volgen om webteksten te schrijven. Bedrijven besteden niet alleen aandacht aan opleidingen puur om het personeel op te leiden, maar er is meer. De tendens die wij ook vaststellen is dat jonge mensen die in een bedrijf toekomen, dat die vaak zelf heel sterk vragende partij zijn. Niet naar alleen maar de chique laptop en de mooie gsm en de bedrijfswagen, maar vaak ook de vraag stellen, kijk bedrijf, wat investeert u in mij om mij mogelijkheden in carrière te bieden, mogelijkheden naar doorgroei binnen het bedrijf en tout court. Wat investeert u in mij als persoon om mij verder te kunnen ontwikkelen? Ook bij Jet Logistics uit Opklabeek is men overtuigd van een goed uitgebouwd opleidingsbeleid. Bijna 30% van onze omzet die gaat naar personeel. Dus een logistiek en een transportbedrijf is eigenlijk na de klanten het personeel het belangrijkste. En het is voor ons heel belangrijk om onze mensen de juiste skills te geven en zich te laten trainen en specialiseren in een vakdomein, zodat we de beste mensen hebben op de juiste stoelen. We spreken eigenlijk over een heel ruim aanbod van opleidingen. Een deel is gericht op de arbeiders en een deel is gericht op de bediendes. Nu voor de arbeiders, daar loopt op dit moment onze focus op. En dat gaat van ADR-opleidingen, dat is het omgaan met gevaarlijke goederen, tot het ladingzekeren, klantgericht handelen, dat soort opleidingen. Een deel daarvan kadert ook in de vakbekwaamheid die sinds 2009 verplicht is voor chauffeurs. Daarnaast hebben we ook een aantal opleidingen die door bediendes gevolgd worden in het open aanbod. En in de toekomst, in 2012, staan er nog vooral opleidingen op het programma voor de bediendes voor software, klantgericht handelen ook.
Zo kunnen onze Limburgse bedrijven door het aanbieden van bedrijfsopleidingen het verschil maken in deze moeilijke economische tijden.